Tom, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik ben vandaag met meneer Wolf. En ik ben thuis bij meneer Wolf. En meneer Wolf, ik wil eerst, voordat ik u begin met groeten, u complimenteren. Want als toeroet op zijn doen, mooi gevaarlijk. Het is vreselijk mooi. Grand Tangi. En wat houdt eigenlijk? Heeft het een betekenis? Ja, Shenkbat ook. Aïnji. Aïnji. Het heeft een betekenis. Maar het heeft meer een spirituele betekenis. En zo zijn er verschillende stoelen. Weet je? Dus het heeft meer een spirituele betekenis. Goed. Meneer Wolf, hoe gaat het met u? Wel, het gaat. Maar kon er is nodig. Ja, we zijn nu op 2 mei. Vandaag is 2 mei. Ja, 2 mei. En mei is verkiezingsmaand, Pagaraman. Ja. En ik wil eerst beginnen met... Bent u benieuwd wat betreft mei? Want Furu San Ego Mis laatst heeft ook een bepaalde groep, een brandweerman aangevallen. Alleen omdat hij een uitspraak heeft gemaakt. Ja. Maar hoe is verkiezingsmaand voor u? Wel, om eerlijk te zeggen, iemand heeft geen dekati, maar je moet wel voorzichtig zijn. Want om de verkiezingsdoelen te bereiken, gaan mensen over lijken heen op dit moment. Weet je, je moet wel voorzichtig zijn. Maar het zijn de uitspraken. Ja, hoe presenteer je je? Want dat is belangrijk, toch? Want als ik zo op Facebook lees, soms die vulgaire termen die ik hoor, ik zeg, no boy. Dat is het niet. Dat kennen wij niet in Suriname. Isabi. Maar op dit moment, tof. Juist. En ook wil ik u condoleren met het heengaan van meneer Jules Weidenbos. Ja. En ook toen af de moro bigi broke drape de ete. En hij staat stabiel. En meneer Wolf, om direct met de deur naar huis te vallen. Ik weet niet als we erover hebben gesproken, maar Atompai en Jackson Bly zijn aangevallen door een paar criminelen. Ik heb vernomen dat meneer Atompai een schotwonde heeft gehad. Hè? Dat heb ik niet gehoord. Nee? Nee, maar heeft één van ze wel. Eén van ze heeft een schotwond. Volgens mij, hoe heet die jongen weer? Jackson Bly. Jackson Bly heeft hij is zelfs opgenomen hoor. Ja. Maar dan kunt u zien dat de veiligheid in Suriname eigenlijk helemaal niet goed is, want meneer Atompai zelf is agent. Ja, maar kijk, ik denk hoor, hij heeft op dit moment, is hij, ja, ik weet niet hoe ik het moet zeggen, maar hij is op non-actief. Ja. Om het zo, niet negatief bedoeld, maar omdat hij de politiek is ingegaan, dan wordt hij even, en hij krijgt pauze. Begrijp je? Als het niet goed is verlopen, dan bepaalt hij als hij terug wil gaan. Of niet. Maar als hij gewapend was, dan was het oorlog. Ja, helemaal. Weet je? En ook toen mevrouw Jennifer Simons is gezet als de komende, de next president. Maar we zien ook dat de VHP, mevrouw Matura, mevrouw Matura, ja. Krishna Matura, wil zetten als president. Ja. Hoe vindt u dat? Want het is ook een vrouw. 100%, maar kijk, laat me eerlijk zeggen. Het gaat bij mij niet om ras hoor, wie het moet worden. Maar Matura kan niet tippen aan mevrouw Simons. Mevrouw Simons heeft een dosis bestuurlijke ervaring. Maar die uitspraken die Matura doet, toch, is geen gro. Weet je, ik heb niets tegen een vrouw die president wil worden. Ik ben blij als er een vrouw president wordt. Maar ze heeft in de tijd een uitspraak gedaan van... Ze heeft meer vertrouwen in een Japan en een Hindustan. Weet je, en dat heeft velen geraakt. Ja. En als je nu gaat voor het presidentschap, hoe geloofwaardig kom je over? Toch? Hoe geloofwaardig? Maar ik zeg één ding. Ze is eerlijk. Eerlijk in de zin van, ze heeft kenbaar gemaakt hoe ze denkt over andere bevolkingsgroepen. Is dat toch?
Dus, sorry voor dat. Nou, volgens mij een commentaar toe, meneer Wolff, dat ze ook mevrouw Jennifer Simons niet willen. Want ik heb vernomen dat binnen de NDP ook een aantal groepen zijn die elkaar fighten. Wel, zover weet ik niet. Ik weet wel dat iedereen binnen de NDP, of laat me het anders zeggen, NDP is een democratische partij. Iedereen heeft het recht om te dingen naar het presidentschap. Ja. Begrijp je? Want we hebben genoeg hoogkader in huis. Je hebt mevrouw Simons, je hebt meneer Adin, een van de toppers. Je hebt meneer Misikaba, je hebt mama Ingrid, weet je. En zo heb je hebt Parmisser, toch? En hoe heet die andere weer? In elk geval, er zijn een aantal. Maar je hebt maar één president-kandidaat. En dat is nog niet bepaald. Dat wordt bepaald na de verkiezing. Toch? Want het kan best mogelijk zijn dat mevrouw Simons, laten we zeggen een voorbeeld, 5000 stemmen heeft behaald. En een ander 20.000 stemmen heeft behaald. Dan moet er over gesproken worden, toch? En ook kijken naar de kwaliteiten van de personen. Ze kunnen ook zeggen, oké, geef haar de ruimte. Isabi, dan is het geregeld. Maar je weet, overal waar er mensen zijn, is er een kisse-kisse. Die loopt dat loopt dat. Waarom is, hoe heet ze? En waarom heeft Madura zich als kandidaat gesteld? En waarom heeft ze niet gezegd, nee, we willen Santokhi weer hebben? Er zijn twee dingen belangrijk in deze story. Of ze wil vrouw Jenny bestrijden als vrouw, toch? Ja. Of er klopt iets niet binnen de VAP. Isabi. Want dan doet de man de kadorosee. Maar het rommelt verschrikkelijk binnen de VAP. Dat weten we. Ja. Ja. Ik weet niet als u een video heeft gezien die rondging op Facebook waarbij Peppy geld aan het verdelen was. Oké, natuurlijk, het is propaganda. Was Peppy bezig geld te aan Peppy? Hij heeft niet verdeeld. Peppy heeft gevraagd. Oh ja, gevraagd, inderdaad. Peppy heeft gevraagd als de mensen geld hebben gehad. Maar er wordt dus geld verdeeld. Ja. En is dat een goede vorm voor u van propaganda? Eigenlijk, het is een heel slechte vorm van propaganda voeren. En dat wil ik bijna zeggen, is een vorm van omkoping. En omkoping is strafbaar. Begrijp je? Omkoping is strafbaar. Maar je weet, in politieke tijd gebeurt van alles. Toch? Er gebeurt van alles. Met payo, je geeft me een legitimatiebewijs. Toch? In een stemmoro. Is een vorm van omkoping. Het is strafbaar. Maar ik weet niet in hoeverre men hiermee doorgaat. Omkoping bij de komende verkiezingen. Maar het is geen goed voorbeeld voor onze Surinamers. Toch? En dan ga je nog wat zeggen. Mensen gaan me kwalijk nemen, maar als je geeft geld, toch? Maar voordat je het geld uitgeeft aan iemand die het hard nodig heeft, wat doe je met het geld? Fos ilang en jasma. Dan begis ma was aan het tak met sreka amoni fosi. Dat hem sreka amoni, dat hem lang en je amo zo stem je mee. Vooral als de persoon het nodig heeft. Ik donder je op met je geld. Want ik weet wat het inhoudt. Maar zij die het nodig hebben, gaan het nemen, aannemen. Maar de verkiezing deed door. Ama net denk verkiezing schrijf morgen. Op dat moment kan je als Aman denk schrijf itake. En van zo taken. Dat binnen today amonik ba. En hoe ga ik verder? Omdat de man circa amoni.
Men is bang om het te zeggen, maar het zijn dingen die gebeuren. Maar moeten we dus dan cultureel of cultuur mengen met politiek? Want dan is het nu niet goed tax, maar is zeker moeilijk. Nee toch? Nee. Maar ik weet dat al dit soort dingen gebeuren, want als je kijkt naar die Afrikaanse films, toch? Als je kijkt naar die Afrikaanse films, brada, dan is het gro wat er gebeurt. Toch? Dus al dit soort dingen kunnen gebeuren. Dan begis maar was aan het taki. Na je mofo elusio, na je mofo estravio. Toch? Als je een positieve wending hebt gegeven aan het geld dat je uitgeeft, komt het ook positief uit. Maar als je een negatieve wending eraan hebt gegeven, dan wordt het ook negatief. Isabi? Meneer Wolf, de NDP heeft heel wat fouten gemaakt. De 2 regeerstermijnen dat ze hebben gezeten. En natuurlijk willen ze weer de verkiezingen winnen. Wat zijn de minpunten dat u heeft mogen ervaren van de NDP? En waaraan ze dus de komende 5 jaar kunnen werken? Kijk, ik heb me niet zo echt bezig gehouden met de politiek. Maar één ding dat vaststaat, en dat is niet de NDP alleen. Wanneer de mensen eenmaal zitten, dan vergeten ze die achterban. En dan worden ze arrogant. Weet je? We moeten gewoon doorgaan als we nu doorgaan. We weten, ze hebben het verschrikkelijk druk. Toch? Maar maak desnoods een bezoekdag. Dat mensen bij jou kunnen komen met hun grieven. Toch? Dat je luku. Fauka lange anujen. Jiden. Maar het mag niet zo zijn. Mistem you. Dat je luku uno. En dan na een jaar zie ik je weer. Daar heb je geen tijd voor me. Tem shibaka atewak en voor campagne. Hey, ik ben kritisch geweest deze periode, maar ik zal kritisch blijven. Maakt niet uit welke partij aan het bewind is, maar ik zal kritisch blijven. Ja. En meneer Wolf, ook toe zien we dat de ABO, noemen we de Maïgeri. Maar wat ik ook heb opgemerkt, ik ben ook continu op social media volgen van berichten en al. Dan zien we altijd dat er een bepaalde groep is binnen de ABO. Het kan zijn ook dat het mensen zijn die profileren als ABO'ers. Maar dat het een groep is die continu een ruzie sticht met, of ruzie zoekt met NDP. Hoe werkt de NDP tegen dit soort praktijken? Kijk, je moet niet reageren op ze toch. De NDP is een partij met niveau. Je moet niet reageren. Laat de ABOP gaan uitleggen hoe ze dit land verder gaan ontwikkelen. Dan hebben ze mijn zegen. Maar als je bezig bent met allerlei fake verhalen of uitspraken die persoonlijk zijn, dan vraag ik mezelf af, noem je dit de ontwikkeling van Suriname, dat wij na 25 mei tegemoet moeten gaan? Toch? Ik denk het niet. Kijk, ik kan verder gaan toch. En toen Daisy is overleden, zijn er ook uitspraken gedaan. De tweede leider komt nu aan de beurt. Hij gaat Suriname nu leiden. Oh. Maar je kan die tweede leider zijn kwaliteiten niet vergelijken met meneer Bouterse. Alles wat meneer Bouterse heeft bewerkstelligd of zijn verworvenheden zijn zichtbaar. Er zijn fouten gemaakt. Welke leider maakt geen fouten? Maar wat mij stoort is, je gaat voor het presidentschap, maar als ik je zou vragen van, hé, maar what about dit? What about dat? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Wel, als je het niet weet, hoe wil je de president worden? Gisteren, volgens mij was het meneer Nerkus, die heeft gezegd, er is een raad van ministers. Toch? Maar er wordt bepaald door een ministerraad.
bestaande uit, volgens mij, 3 personen. De president, de minister van Buitenlandse Zaken en de minister van Financiën. Toch? En als het besluiten daar zijn genomen, dan laten we zeggen, het zou terug moeten komen naar de vicepresident, zodat hij doorgeleidt naar die samenleving. Maar het is Ramdien, die de woordvoerder is. En dan zeg je als VP, ik weet het niet. Terwijl de VP de sterke man zou moeten zijn, toch? Binnen de Raad van Ministers. Hij is de man die de Raad van Ministers coördineert. Maar als hij bakzeil heeft gehaald, dan komt hij stoere boy op het podium spelen. En iedereen klopt voor hem. Toch? Maar Asanna zuiver, hou jouw Maron-broeders en zij die in het kustgebied woonachtig zijn, hou ze niet voor de gek. Smeer ze geen worst voor de neus of olie, honing op hun tong. Toch? Want ik bedoel, als er belangrijke besluiten zijn genomen en ik ben niet eens met de besluiten en ik ben de tweede man van het land, is oorlog. Ik bedoel niet letterlijk oorlog, maar dat is van bos, dat is bos, if minanga you no man taki. Van bos, dat is bos. Begrijp je? Maar je kan tegen me als tweede man van het land, ik weet het niet. Begrijp je? En dat is zeer erg jammer. Maar wanneer je op het podium stoere taal gebruikt, dan plotseling in een Ramamoro. Dat hij weer op het podium komt met stoere taal. En dat is jammer. Dat hebben we op dit moment, in de situatie waarin wij nu leven, hebben we niet nodig. We willen leiders hebben die Suriname tot ontwikkeling kunnen brengen. Toch, met hoe lange anugiding. Ja, maar als er constant berichten verschijnen in de achteruitkijkspiegel, in plaats dat ze in die vooruitkijkspiegel kijken, kijken ze in de achteruitkijkspiegel. Isabi, het kan nooit bevorderlijk zijn voor de ontwikkeling van Suriname, toch? Ja? Ja, kijk, wanneer Santoki, ik zeg Santoki, de voorzitter van de VAP, oh, de voorzitter van de VAP, wanneer hij zo'n uitspraken doet, soms misschien ik gro. Weet je, ik vraag me af van, hoe dan? Maar misschien, want kijk, hij is ook agent geweest. Ja. En ik kan zo naar mijn broeder voeden zo strak. Luister nou, ik ben ook agent geweest. Ik ben ook politieman geweest. Maar je moet het kunnen, hoe zeg je het? Je moet gaan werken aan jouw karakter. Toch? Je moet gaan werken aan jouw karakter. Skoto aan een gangster. We leren in de opleiding dat jij met tact moet omgaan met die samenleving. Waar je op verzet stuit, dan ga je het verzet breken. Hangt er vanaf hoe je het wil breken. Toch? Maar als je een dienaar bent van het volk, toch? Dan zou je anders te werk moeten gaan. Bijis mataki, sakafasi, na krosi voor je skin. Dekyo krabasi ano sheng, masapemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampumfui ala. Weet je, sakafasi na krosi voor je skin. Wees niet groot om klein te zijn. Iedereen moet jou kunnen benaderen. Niemand, je werkt namens het volk. Maar niet na 4 jaar, 5 jaar dat je zoekt op volk dit. Toch? Dan gaat men jou aan de kant zetten, toch? Want je constant je barrie. En heeft Suriname gered. Want Suriname, en hoe zeg je het weer? Heeft Suriname gered. Waarvan heeft hij Suriname gered? Dus we komen net vragen, misschien zit je een bepaalde verandering in Suriname. Ik heb geen enkele verandering gezien. De enige verandering dat ik heb gezien
zijn de gelden die geleend worden. En waar gaan ze naartoe? Niemand weet het. Of hebben ze de IMF-gelden gespaard om nu projecten op te zetten? Too late. Want het volk heeft ernstig geleden. Armoede. Armoede tot de dood. Weet je wat dat betekent? Weet je wat voor vloek dat is? Ik wil het woord niet gebruiken. Maar ik bedoel, you no man nyang, you no man feni nyang. Dat je jumpa en een bosjebrug. Dat je jumpa drapen of je drink gramaxoon of je dis of je dati. Dan zeg je maar, het volk heeft offers gebracht en we moeten het volk teruggeven. Hé, ik zou die uitspraak nooit hebben gedaan. Dat ik liever mijn verontschuldiging aan het volk aangeboden. Toch? En ik had gezegd, ik had het heel erg moeilijk, maar sorry. Toch? Maar kom geen honing op mijn tong plaatsen of een worst smeren. Isabi. Terwijl je sabi sa epsa. Ik heb laatst een bericht gevolgd. Het was van mevrouw Cheryl. Mevrouw Cheryl Dijksteel. Dit is maar een prijs, een subsidie. Die is een, hoe zeg je het? Ze hebben die subsidie ingetrokken. Olie, noem maar op. Die subsidie is ingetrokken. Dat wil zeggen, je gaat volle laag betalen nu. Maar heb je een salaris om volle laag te betalen? Die zaken moeten eigenlijk samenlopen. Toch? Want de auto is geen luxe meer. Maar op het moment de mensen een verhoging krijgen, worden er dan ook verhogingen geplaatst in de winkels. Ja, wel dat bedoel ik. Kijk. Waardoor dat geld gewoon bij je komt en gaat weer weg. Ja toch? En dan zegt men had een inflatie van 60%. En die inflatie is terug tot 10 of 11. Ik wist niet wat inflatie betekent, want ik hou mij niet bezig met een financiële zaak. Ik ben geen financiële man. Maar ik ben gaan googlen. En Google zegt, als de inflatie naar beneden gaat, dan moeten de prijzen ook naar beneden gaan. Als de inflatie stijgt, dan moeten de prijzen ook stijgen. Toch? Maar en wie houdt wie voor de gek? Want Omus Nesi, die een brood heeft gekocht voor 50 SRD, denk je dat Omo het gaat verkopen voor 10 SRD? Omo lassie toe toch? Dus wie houdt wie voor de gek? Er moet gewoon een goede prijsbeleid komen. Vanaf onze import tot de consument moet er een goed beleid komen. Maar ik begrijp dat het nooit zal komen. Ja? Omdat de kapitalisten het bepalen hier in Suriname. De kapitalisten bepalen het hier in Suriname. En de kleine man moet toezien van slag en tikding. Begrijp je? En dat is hetgeen mevrouw Cheryl Dijksteel naar voren wilde brengen. Dus het komt erop neer. Subsidies zijn ingetrokken. Enzovoorts, enzovoorts. Dus we hebben offers gebracht. Op die manier. Heeft zij offers, ze zegt dat ze het voelt. Heeft zij offers gebracht? Als ze geluk heeft, gaat ze 130.000 plus verdienen. En wat gaan wij verdienen? Een 10% verhoging? Dat ik is als een kassa. Dat je barmi Jezus. Hoe ga ik het betalen? Huh? Laat me ons niet voor de gek houden hoor. Laat me echt. De NDP heeft ons dat nooit aangedaan. Daarom blijf ik het herhalen. Bouterse had ons in 2015 gezegd. We gaan een moeilijke tijd tegemoet. We hebben een wereldcrisis. We gaan een moeilijke tijd tegemoet. Maar we zullen passen en meten voor Unopina. En dat heeft Hoefdraad gedaan. En dat heeft men het gebruikt om Hoefdraad politiek te tackelen.
Isabi, maar wat gebeurt er nu? Je slikt je eigen braaksel nu. Want binnen 200 dagen zou je verandering brengen. Maar in 5 jaar kan je geen verandering brengen. En dan zoek je nog om weer 5 jaar te zitten. Kijk, als dit volk de gelegenheid geeft. Hé brada, is het afgelopen met Suriname. De natuur zal met ons afrekenen. Isabi. Ik had het laatst gezegd. Sampi. Parlementariër Sampi. Hij zit daar in het parlement, maar je weet niet waarvoor hij daar zit. Want je doet een uitspraak. De president is een dictator. Ja. Maar wie heeft hem de ruimte gegeven om dictator te worden? Dat is de ABOP. De ABOP heeft hem de ruimte gegeven. Want als je een sterke partij bent, toch? Dan zal de president rekening met je houden. Ook in het parlement. Maar als je dat niet doet, je hoort iemand voor je stem voor. Dat hij dat op podium. Dat je play stoere taal. Wie houdt wie voor de gek? Dus dat is het probleem eigenlijk. Waarmee we zitten. We moeten een sterke coalitie hebben. Als een regering verkeerd is geweest, moet die coalitie in staat zijn de regering ter verantwoording te roepen. Brunswijk heeft toch gezegd, als ik zeg dat mijn mensen voorstemmen, dan stemmen ze voor. Maar als ik zeg dat ze tegenstemmen, stemmen ze tegen. Maar jij bent de uitvoerende macht. Zij zijn de wetgevende macht. Wie houdt wie voor de gek? Zijn ze bewust wat politiek eigenlijk inhoudt? Wat de trias politica inhoudt? En er zijn ook nieuwe mensen die dus kandidaat gesteld zijn op verschillende partijen. We kunnen zien dat een paar nog hard hebben om wat te betekenen voor Suriname. Maar een ander deel die gaat gewoon voor 130.000 SRD aan salaris. Zij die gaan om wat te betekenen voor Suriname. Ze hebben een blessing. Maar zij die gaan om die 130.000. Ja. Maar ik denk van ja maar money. Ze zullen het wel merken. Dan maakt het voor mij niet uit. Als je oppositie bent of als je coalitie bent. Toch? Maar je kan niet 130.000 verdienen plus. Toch? Want je een gratis drap hebt. Toch? In de kantine. Plus. En dan minanga you. Epina. Het is toch niet eerlijk? Maar je relatie, een van de vakcentrales. Ik weet als het C47 is, ook een van de klootzakken. C47 praat over onderhandeling met de president. Toch? Ik dacht in mezelf van, wie houden jullie voor de gek? Onderhandelingen voor een 10%, terwijl aan de andere kant men 130.000 verdient. Wie houdt wie voor de gek? De laatste keer waren ze opgekomen voor het volk. Dan was het een Chow Mentori geworden. En hoe kunnen we dus dan zulke mensen vertrouwen om voor ons op te komen? Wel, dat is juist het probleem. Kijk, onze Surinamers, we moeten nu een beetje politiek bewust worden. Hij kon, maar heel weinig. Maar wat er ook gebeurt, aan politiek bewustheid, kunnen ze niet uiten. Reden waarom? Omdat rancune daarachter zit. Maar ook voor een actie op het plein. Hey Krishna, je mag mij dat op het plein van dat kan. Begrijp je wat ik bedoel? Dat gaan de mensen niet. Want ze zijn bang dat ze ontslagen kunnen worden. Weet je? En alle soort voeding, de truc is dat die vinden plaats nodig, waardoor mensen stil blijven. Maar zo blijf je dus dan zitten in het probleem. Ja toch? Je blijft, ja. Maar ze vergeten één ding. Je belemmert mij. Maar wanneer ik daar in dat hokje ga, dan wordt mijn hart tegen jou feller. Want dat keihard mijn potentie. Toch? Je nou niet op mijn foto, maar keihard mijn potentie, joh. Je sabi? Kijk die kwestie van LVV-OE met Apura, no? Apura, ja.
Ja, Een Apura. boer die eigenlijk gaat asfalteren. Ja. Is ook een smerige kwestie. Hoe kan... Ik weet het niet hoor, maar hoe kan OW die eigenlijk de verantwoording heeft over een wegwerkzaamheden die overdragen aan Die eigenlijk... LVV. Dan zegt LVV-minister nog, de weg wordt gemaakt voor agrarische doeleinden. Wie houdt wie voor de gek? Wanneer hij had gezegd, hey, die weg wordt gemaakt door OW tot Apura en de binnenwegen worden door OW gemaakt in samenwerking met de LVV, omdat er agrarische werkzaamheden, dan kon ik het nog even geloven. Maar dat Isabi. dat LVV, een boer, Nog gaat erbij. asfalteren. En dan laat je die afdeling die eigenlijk professioneel daarin is. Kan hij maar opraan alleen zit op asfalt. Weet je? Dus dat zijn de dingen. En het mooie ervan is, de rechter heeft het stopgezet. Ja, want bij Tali had een case gemaakt. Een case gemaakt. De rechter heeft het stopgezet voor verder onderzoek. Toch? En dan doet Santoki voorkomen alsof hij ook mee eens is dat de rechter het heeft stopgezet. Terwijl hij is op Seipsa. Wie houdt wie voor de gek, hè? Wie houdt wie voor de gek? Laat mij eerlijk zijn naar die samenleving toe, toch? Want een samenleving no is ribi. Ze weten niet geweldig veel, maar dit is maar no is ribi. Ze moeten gewoon leiders hebben die hun wat informatie geven, zodat ze op de hoogte zijn hoe de situatie is in het land. Maar we willen ook geen leiders met ei hebben. Zij die president willen worden. Leiders met ei. We willen leiders met EI hebben. Toch? Want om president te worden, moet je bestuurlijke capaciteiten hebben. Je moet politieke capaciteiten hebben. Je moet vertrouwen hebben van het volk. Je moet kunnen managen. Je moet buitenlandse vergaderingen kunnen leiden. Je moet je land, hoe zeg je het? Je moet je land kunnen uitdragen. Toch? Je moet het vertrouwen hebben, heb ik al gezegd. Maar als je die dingen niet hebt, als je die skills niet hebt, dan van je doe dan. Wanneer je wordt uitgenodigd voor kijken op een forum, dan Interpol en wakti. Dan wat hebben wij aan jou? Dat wij nog stoere boy spelen. Ik kon nog orus revaspoto, no? Kijk, wanneer die man deze woorden niet gebruikte van ik weet het niet, ik weet het niet. Maar je had je verdiept in de ontwikkeling van het land. Toch? Dan laat ik de rest aan de kant. Isabi? Dan laat ik de rest aan de kant. Men heeft zoveel gekletst over Bouterse. Bouter is naar China gegaan. Bouter is naar India gegaan. Bouter is naar Venezuela gegaan. Bouter is naar het Caribisch gebied gegaan. Hij is naar Brazilië gegaan. Toch? Maar internationaal had hij geen goede naam. Maar het is zuiver smerig politiek die Nederland heeft gespeeld. Maar hij heeft het overleefd. Isabi. Dus ik bedoel van, als jij niet naar het buitenland kan gaan om je land uit te dragen, wie moet het voor je gaan uitdragen? En dan zeg ik het, ABOP heeft kader genoeg. Echt waar. Ik heb laatst geluisterd naar de directeur van Grasalco. Petje af. Isabi? Petje af voor die man. Maar hij is lijstduwer. Abetra en ben dat op eerste plaats. Ik heb ook laatst geluisterd naar een interview van Etnel. Petje af. Pittig. Weet je? Pittig. Maar wat ik jammer vind. Eigenlijk wil ik niet over de NPS praten, boy. Er zijn een paar oude tijrakkers ertussen die frustreren apartheid.
Voor hun kan de NPS weer samen gaan werken met de VAP. Want men mag niet weer aan de macht komen. Weer aan de macht is de NDP. Dat zijn uitspraken van Venetiaan. In het verleden. Isabi? En dat is heel erg jammer. Dat hebben we niet nodig. Dat hebben we echt niet nodig. We willen met partijen in zee gaan die een ontwikkeling voor Suriname voorstaat. Nationalisten. Toch? Man die loopt mama's ranang. Toch? We moeten niets hebben van mannen, zakkenvullers. We moeten niets van ze hebben. Je hebt ook een paar in de NDP. Toch? Mino ontken. Je hebt ook een paar in de NDP. Je hebt ze overal. Maar ten soort in visie dat je snapt dat deze is ook één van ze. Igrabu, deze is ook één van ze. Maar het team voor NDP op dit moment, ik vind, ze zijn sterk. Ze zijn sterk en ze moeten gewoon doorgaan. Heeft u een boodschap voor ze nodig aan mij, Ude? Kijk, dus dat is hard blokken. Het is hard blokken. Echt hard blokken. Om de gewenste doelen te bereiken. Want men schat de NDP op 14 zetels. Ja, en de VAP iets minder dan de NDP. Dus dat wil zeggen, het zijn deze partijen die zullen samenwerken. Maar ik wil die samenleving erop hard drukken, op het hart drukken. Laat men jullie niet voor de gek houden. Isabi? Brunswijk gaat voor 100.000 plus. Wel, laten we ook voor 100.000 plus gaan. Dat usashi sumanamang. Weet je? Want zij hebben no de. Men focust zich geweldig veel op jongeren. Jongeren. Ze krijgen 800 gulden per maand. 18-jarige jongeren, ik denk studenten of leerlingen of wat ze zijn. Ja, kregen 800 SRD per maand. If you no kon abowin morgen, gaan ze het nog krijgen. Men zal het moeten evalueren, want het is behoorlijk veel. Stop dat in het onderwijs. Toch? Stop dat in het onderwijs, want de 800 gulden. Als ik 1 keer naar de winkel ga, akba, laat staan een jongeren. Maar nog maar bij een gempies refi. Ja. En dan zet jij de leerkrachten op te fokken, om het zo uit te drukken. Die mensen moeten hun geld krijgen. Zij zijn de basis van het onderwijs. Dat is nakdenki de mankeri. Weet je, en dat is niet leuk, toch? Dus ik geef de jongeren, want ik heb de jongeren nodig, toch? Want ze moeten voor me komen stemmen. Maar wat about de leerkrachten? Dus, de complexiteit van factoren, boy, is groot. In alle gelederen is men zwak. Alle gelederen is men zwak. En om dit probleem op te lossen, brada, de komende regering zal een tweesporenbeleid moeten voeren. Aan de ene kant werken naar de ontwikkeling van het land, maar aan de andere kant alles wat puin is opruimen. Want als je alleen puin gaat opruimen, dan kom je 2030 niet klaar. En dan zit je in hetzelfde probleem als deze regering. Dus je zal een tweesporenbeleid moeten voeren. Maar met deskundigen. Mannen die er weet van hebben. En dit. En kijk, weet je wat ik ook jammer vind? Toch? Daarom met televisie, met Kira televisie. Toch? Met Kira televisie. Want het moment dat die televisie aan is ingeschakeld. Sorry dat ik het ga zeggen hoor, broeder. Alleen maar Hindustanen. Hindustaanse deskundigen. Maar je praat over een bromtjijari. Wil je me zeggen dat die 5% hooggeschoolden alleen maar Hindustanen zijn? Nee toch? Geef iedereen een kans. Dan kunnen we praten over die bromtjijari. Maar je ziet duidelijk die subtiele racisme. Toch? En wanneer je je mond open maakt, dan wordt men boos. Isabi, dan wordt men boos. Zelfs de ABOP krijgt geen kans om op de televisie te komen. Om haar visie te geven. Ook zij krijgen de kans niet. Weet je? Ano bong. If we Bartak ono na een bromtje jari.
mek alasma konawang dat we luku pa woworoko a ontwikkeling in Abrom Tjijari. Isabi? Want de NDP is een Abrom Tjijari. Wie was de grote man? Aden, hij coördineerde de raad van ministers. Een man met cabeza. En dan rapporteert hij aan de president. En de president geeft terug aan Aden. Maar dat gebeurt nu niet. Toch? Daarom hoor je, ik weet het niet. Maar het moet ophouden nu toch. Want als een zo'n poppenkast. En wanneer je klem zit, of er zijn uitspraken gedaan, of er zijn handelingen gepleegd die niet door de beugel kunnen, dan wordt er een commissie benoemd. En die commissie, of laat me het anders zeggen, die commissie moet betaald worden, toch? En ik bedoel, en als die commissie heeft bevonden dat er vermeende strafbare feiten zijn gepleegd, dan moet het gaan naar de procureur-generaal. Heeft de commissie eens resultaat geboekt richting procureur-generaal? Ik heb nog nooit wat gehoord. Maar er zijn ook inderdaad verschillende commissies, maar we horen niet meer wat van ze. Wat dat bedoel ik toch? Rest nul. Omdat men weet dat ook toppers zich hebben schuldig gemaakt aan, ik zeg het voorzichtig, vermeende strafbare feiten. Ik heb eens, en hoe heet die jongen weer? Mohamed Amsat Abdul. Abdul had eens wat op Facebook geplaatst. Meer dan 100 corruptieve handelingen. Meer dan 100. De furu. Mina maar onthouden morgen. En mina one onthouden toe. Ze zijn te veel. Ik bedoel, als het niet zo is. Mina denkt dat Amsat Otika Dekati verpleeg zo'n handeling. Ik ga het ook niet doen. Begrijp je? Ik ga je met je eigen vet terugbakken. Nou, zei taka dat moji baga. Maar wanneer ik zeker ben, 100% zeker ben dat dit daar heeft plaatsgehad, dan ga ik het zeggen. Isabi, dan ga ik het zeggen. Is net als die meer dan 60 miljoen van de centrale bank. Hoor je er meer wat van? Atori Chiri toch? If must kiezen strafu. Hoe kunnen een bode en een medewerker 60 miljoen van de bank verduisteren? Aximifa, een bode en een medewerker. Heeft die medewerker zoveel power? Wie denkt men voor de gek te houden? Wie denkt men voor de gek te houden? Dus brada, er gebeurt heel veel. En dat is, ik zeg het nogmaals, het is jammer. En nogmaals, jammer. Maar de biggest man was aan het omdraai aan een paar aboto. Anders komen we in diezelfde rommel weer terecht. Inderdaad, meneer Wolf. Ik ga u danken. Want ik moet ook richting aan de interview. Okay. Maar ik dank u dat u tijd heeft vrijgemaakt en ook wij een interview hebben gehad thuis bij u. En we hebben natuurlijk gesproken over verschillende problemen. En ik dank u van harte. Ja, het enige wat ik kan zeggen, nog vele na deze. Want er is nog genoeg waarover. Elke dag komt er iets bij. Wat ik aan de Surinaamse samenleving wil zeggen, gedragen jullie als nationalisten. Mama Sranang heeft dan ieder nodig. No mek no wans ma kon buy you yeye. Nanga money, nanga auto, nanga pakket. Is maar voor een tijdje en het is afgelopen. En je opina den 5 jaar ik weet door. Toch? Dus vooral de jongeren voorzichtig zijn. Want als je het doel niet bereikt, beland je in de criminaliteit. En dat mogen wij onze jongeren niet aandoen. Maar in elk geval, brada, Grantangi, nog vele na deze. Dankjewel. Kijkers, u heeft het gehoord. Meneer Wolf, ook de mensen van Kulturo TV binnen en buitenland wil ik groeten. En ik zeg bij de volgende video. Vaderland.
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Hoe pijnig man, maar de man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Die vriend die route door Robaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos como sabe kisi. Fu encontre Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga di vriend route familie. Die vriend die route familie. Bas Berg en vriend Nanga Warimbo Crioro. In loop 3 uur Bacadina. Surinaamse keuken aanwezig. Juan Sabi van Atoridis Egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23. Of Eventix shop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670. En aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.culturo.com for the generation then.